Daar is Nico. Ik ga weer zwaar eens zijn bakken steken. Zeg, je moet die jongen moeten spreken. Go Nico, go, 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 go! En wat had je hierop te zeggen, jongen? Ik was goed vertrokken. Dacht ik kon in deze halen, maar Nee. ja, ik zit een beetje door en een burn-out eigenlijk. Ja, want je ziet dat is een beetje glad in het begin, hè? Ja, en ja, ik dacht ik kan het halen, maar ja, je ziet dat die sneeuw hier en Ja, ik zit, je zit je er trekt vol terug, van. hè. Je zit er vol van. Trekt terug, ja. Maar dat is Ja. wel echt een testing. Ja. Ja, ik ben bezig. Ja, het is al in orde. Gehalte, zeg, gehalte. Gas, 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 gas. Gas, gas, gas. Gaan, gaan. We hebben die fiets hier gewoon kapot gemaakt. Kijk, probeer eens te draaien, Alex. Die had je dan niet. Met die had je niet, wat is het veel? Probeer eens te draaien, Alex. Dat gaat niet, joh, eerlijk. Dat is daar geplooid en hier ook, joh. Ja, nu kun jij geen man niet meer zijn, hè, Alex.